Dit is nieuwsuitzending nummer 100 en... Ik heb net er even bekeken, zeg, kom. 146, dacht ik. Ja, 146. En die gaat weer met Jurk Gliesman. En we hebben wat show notes opgesteld en nog wat andere puntjes. Het wordt denk ik een heel gezellig gesprek. En ik ga hem nu proberen te bellen. Oei, is wel hard, zeg. Hallo? Hallo. Dag Jurk. Ja, hallo. Hallo, dag Perry. Ik weet niet, sorry, wat dat is met Skype. Ik moet daar 25 keer op die domme knop drukken voordat het eindelijk eens een keer aanneemt. Oh. de laatste tijd is dat heel vreemd. Ik weet niet wat daarmee is. Alhoewel ik de laatste versie van dat spul gedownload heb. Maar ja, kom. Maar ik was nog zo verdiept, want ik ben hier juist een video aan het maken. Oh ja. En ik had niet op de klok gekeken en ineens valt mijn toon weg. Ik zeg van, ups. Oké. Als je wil, kunnen we ook over een half uurtje of een kwartier. Nee, dat is geen probleem. Ik heb dat video is al bij 17 minuten van 23,5. Dat kan ik straks ook afmaken, dat is geen probleem. Oké. Nou, waar zullen we hem oppakken? Want ik heb jou een waar zullen we hem oppakken? Ja, precies. Ik had zo'n blaadje gemaakt, hè? Met wat show notes erin. Moet even kijken waar ik hem heb staan. Ja, ik vind dat gewoon eens een keer interessant als we gewoon eens een keer aan het babbelen zijn. In plaats van dat ik zo'n hele voordracht ga doen of zo, of over dingen ga spreken. Ik vond dat leuk met die laatste video's die jij gemaakt hebt. Mm-hmm. Misschien kunnen we daar een beetje over teruggaan. Ja. Je hebt er 6 stuks van gemaakt in verband met False Flag. Mm-hmm. Dingen. En daar zijn natuurlijk wel dingen in die men hier en daar nog een keer zou kunnen aanvullen, want niemand weet alles. Jij niet, ik niet. Mm-hmm. Ik denk, als ik goed opgelet heb, heb je Pearl Harbor uitgeladen, kan dat? Ja, daar heb je gelijk in. Ik dacht van, tja, ze hebben nog gezegd met 9-11, je weet dat papier wat ze in 99 uitgebracht hebben, die Neocons. Ja. Ja, dat nieuwe papier voor de Defensive Planning voor de Verenigde Staten van Amerika, voor de 21ste EU, ja. Dat deze plannen een hele lange tijd in beslag zouden nemen, hetzij er komt een catalyzing event, een katalyserende event, zoals Pearl Harbor. Ja. En natuurlijk wist Roosevelt en anderen, minstens 1 week op voorhand van dat Pearl Harbor ging gebeuren. Ja. Wat ze de mensen niet vertellen, is ja dat ze zelfs de modernste oorlogsschepen uit Pearl Harbor geëvacueerd hebben. Ja, daar zat ik net aan te denken. Japans. Ja, zie, met 2 hersenen weet man meer als met 1. Als wij daarover gaan klappen, dan gaan we nog dingen aan de dag brengen waar jij misschien over gezien hebt. Maar ik vind dat je die video's zeer, zeer schoon gedaan hebt. Dankjewel. Ik vond dat zeer goed onderzocht. Je wist echt waarover dat je aan het praten was. Mm-hmm. Alleen zijn daar een paar dingen waar ik zeg van, ja, dat zal ik nog zo niet gezegd hebben. Of dat zal ik anders uitgelegd hebben. Ja. Want bijvoorbeeld, om een keer een idee te geven. Die laatste ging over vaccinaties. Ja. En dat Dumbing Down of America met Charlene Eisenbeit, dat boek van haar. Mm-hmm. Ik heb daar over Charlene Eisenbeit, ik heb die link van dat boek als PDF in de video gepost voor die mensen die dat eens een keer willen gaan bekijken. Mm-hmm. Dat is 700 bladzijden of zo, dat kun je gratis op het internet downloaden als PDF. Je bedoelt The Deliberate Dumping Down of America. The Deliberate Dumping Down of America, ja, van Charlene Eisenbeit. Ja. Zij was een insider, hè, voor de luisteraars. Zij werkte voor de federale overheid op de afdeling onderwijs. Ja, zo is dat wat zij vandaag noemen een whistleblower, hè? Ja, ja. Ja, erg interessant. Of een klokkenluider, of hoe heb je dat genoemd? Ja, een klokkenluider. Ja, klokkenluider, ja. Zo één is zij. Maar zij is ook gecontroleerde oppositie, gelijk Luke Rydkowski. Die heb laten zien in de video van We Are Change, die haar geïnterviewd heeft. Dat is ook allemaal gecontroleerde oppositie. Ja. Maar, niet des te min, dus ten eerste The Deliberate Dumping Down of America van Charlene Eisenbeit, dat vind ik persoonlijk geen false flag. Mm-hmm. Dat is dus een interessant onderwerp om een keer over te klappen, maar false flag zal ik het niet noemen.
Nee, dat boek niet. Dat boek niet. Ik heb alleen. En Ja, ga maar door, ga maar door. wat ik ook niet false flag zal noemen, is natuurlijk dat met die vaccinaties. Dat is een heel andere agenda die erachter steekt. Hè? Dat is een keer interessant als men bijvoorbeeld die website, ik weet niet of jij bent daar zeker van op de hoogte, die website van Presence of God Ministry. Ja, de naam ken ik wel. Ja, dat is Nicholas, Presence of God Ministry. Die heeft een website van SDR, hè, dat is de Seventh Day Remnant Church. Hè, dat is een afsplitsing van de Seventh Day Adventist Church. Omdat die dus die de afval van de Zevendaags Adventisten aan het licht brengt. Niet des te min is hij zelf. Ja, ook hier en daar met Falten bezaaid. Tom Fress zou daar urenlang over kunnen vertellen. Die heeft daar zijn persoonlijke ervaringen mee gemaakt. Maar niet des te min, die heeft een schitterende website. En op die website heeft hij zo één, ja, bijna een boek geschreven. Dat heeft hem ook als PDF-boek uitgebracht. Kunt u ook gratis downloaden. De 26 karakteristieken van de Antichrist. Oké. En ik heb in het jaar 2014... samen met Tom Fress en Michael Adams, als we nog bij Michael Adams onder Nothing But The Truth wekelijks radioshows gedaan hebben, hebben wij die 26 karakteristieken in 11 verschillende Broadcasts besproken. Dat zijn in totaal 5 of 26 uur. Okay. Dat dus, en dat is een eigen playlist op mijn YouTube-kanaal, Joggler 66, en dat is Characteristics of Antichrist. Die vind je dus daar, en dat zijn die 11 dingen, en daar kun je dat nakijken. En dus als je denkt dat de antichrist toekomst is, gelijk dat dat je vandaag de dag in de kerk geleerd wordt, of dat je denkt de antichrist is verleden tijd, gelijk het preterisme dat geleerd heeft, door Louis Alcazar 1614 openbaar gemaakt, dat ook een jezuïet was. Als je dat denkt, ja, dan lees deze 26 karakteristieken door voor onze lezing en dan is geen twijfel meer daarover wie de antichrist daadwerkelijk is. Ja. Maar in elk geval, de 26e karakteristiek daarvan ging om het onderwerp pharmakeia. Ja. Het Griekse woord pharmakeia is waar wij dat woord farmacie vandaan krijgen, of het Engelse pharmacy. Ja. Onze pharma-industrie eveneens, dat is ontstaan uit dat Griekse woord. Ja. En dat betekent in feite niks anders dan toverij en hekserij. En dat is ja ook wat de pharma-industrie doet. Hè. Die gebruiken ja, in de middeleeuwen hebben ze gesproken van heksendranken en toverdranken en weet ik niet veel wat allemaal. En vandaag de dag mocht je een chemische fabriek neerzetten en mocht je dat spul bouwen en dat de mensen allemaal geven. En je komt er niet alleen maar mee weg, je krijgt daar zelfs nog prijzen voor. Ja. Zo veranderd is de waarneming in onze tijd, wat dat aangaat. Wat me nu ook even te binnen schiet, toen met die vogelgriep of Mexicaanse griep of varkensgriep, H1N1. Ja, dat is false flag, dat kun je false flags noemen. Ja. Deze ganze... ja, of dat Ebola is, dat begint met HIV in feite, hè, met AIDS. Met AIDS en HIV begint dat. Wie praat er eigenlijk vandaag nog over AIDS? Ja, precies. Hallo? Ja. Dat is ineens helemaal niet meer zo interessant, hè? Nee, en ook het gat in de ozonlaag, dat is kennelijk ook weer dicht. En de zure regen, die is weggewaaid of zo. Ja, maar daarvoor hebben wij nu globale verwarming. Ja. Dus. Nee, dat mag je niet zeggen. Het globale verandering. Radical change. Ah ja. Ja, we moeten altijd proberen political correct te zijn, zeker. Ja. Maar daar trek ik mij dus geen bal van aan. Het lijkt me ook wel leuk om een keer met een camera naar Zandvoort te gaan. Dus hier aan de kust. Heb je ja, was het een mooi. Daar hebben ze al zo'n oud Formule 1 circuit, hè? Ja, ook nog. Ja, en dan gaan we naar die strandbeheerders toe. En dan gaan we aan die mensen vragen of ze het idee hebben dat de zeespiegel aan het stijgen is. Hebben ze de terrassen al moeten verplaatsen? Nee, er is helemaal niks aan de hand. Ik heb milieu gestudeerd. Hè. Ik heb dat allemaal. Ik heb 8 jaar lang in Wageningen gezeten. En, ja, ik weet er dus alles van, van alle onderzoeken en alles. Ze zaten ons echt bang te maken. Van ja, als het energieverbruik in de Sahara net zo hoog wordt als in Noord-Afrika of Noord-Amerika, ja, dan hebben we geen energie meer. Ja, het punt is, in de Sahara, daar hoef je in ieder geval geen kachel te stoken. Dat scheelt alweer, hè?
Ah, tenminste niet overdag, hè? Niet overdag. Ja, nee, dan s'nachts een dekentje of zo. Maar dat is er een heel goedkoop leven. Dat geldt ook voor Somalië of Zimbabwe of zo. Terwijl hier, ik ga meer in Finland wonen. Je moest eens kijken wat een bloemkool daar in de winkel kost. Daar kan ik er bijna voor gaan sparen. Ja, ik ben in Finland geweest. Dat is gewoon hele eenvoudige dingetjes. Denk je, wat? Zo duur. Het enige wat die mensen dan nog kunnen eten, dat is van die ingeblikte vis en zo. Dat is nog een beetje te betalen. Maar Ja. in Suriname, ja, daar kan je veel goedkoper leven. Dus je hoeft helemaal niet bang te zijn dat ze in Suriname ook allemaal twee auto's voor de deur hebben en drie koelkasten en zo. Dat hebben die mensen daar helemaal niet nodig. Ze leven heel anders. En daarboven, dat absolute, absurde energieverbruik in Amerika, dat heeft voor mij alles mee te maken dat die mensen uitgenodigd zijn om het leger van de paus te gaan zijn. Ze hebben 900 militaire basissen. Nou, je moet eens kijken wat een werkgelegenheid dat oplevert. En al die mensen gaan het geld allemaal maar uitgeven. Ik denk dat het daar Ja, ook een hoop daarom. mee te maken heeft, hoor. Dat die Amerikanen helemaal niet zoveel energie zouden willen spenderen. Maar ze zitten in een hele rare tredmolen. De rol van Amerika is natuurlijk een onderwerp, daar zouden we dagen kunnen over gaan klappen. Hè. Dat is Ja. Hoe dat in elkaar zit, ja. een zeer, zeer, zeer diep en zeer, zeer, zeer interessant onderwerp. Want Niet over. alleen omwille van dat het in de Bijbel beschreven staat. Hè. Veel mensen zeggen ja van, oh, Amerika is zo'n belangrijk land, waarom staat dat niet in de Bijbel? Ja, het staat wel in de Bijbel, mensen. Je moet alleen weten hoe je de Bijbel moet gaan lezen. Hè. En Amerika heeft in feite alles daarmee te doen dat wij die nieuwe wereldorde gaan krijgen. Want tenslotte doet het tweede beest niks anders als dat wat het eerste beest hem opdraagt. En waarom doet het tweede beest, de Verenigde Staten van Amerika, dat? Ah, wel, daar kom ik weer op mijn Lieblingsverhaal terug, Perry. En je zult dat nog merken in de toekomst. Op mijn kanaal was dat tot nu toe nog niet zo uitgesproken, maar dat gaat in de toekomst nog anders worden. Vooral in mijn Duitse video's zal ik daar meer en meer de nadruk op leggen. Ik ga meer en meer de voetstappen van Tom Fress op. Omwille van dat ik het zo wat van belangrijk vind. De grootste leugen sind de Garten van Eden. Op te dekken, te ontcoveren en de mensen daarop attent te gaan maken en wat dat allemaal beinhoudt. Als je niet begrijpt wat de grootste leugen sinds de Garten van Eden is, of de Tuin van Eden, hoe je dat in Vlaams waarschijnlijk verder moet zeggen, als je dat niet begrijpt, dan begrijp je dat hele Ratio Studiorum niet wat zij voor ons daarbuiten afspelen. En even voor de luisteraars, het Ratio Studiorum, dat is een programma waarin wij dus dagelijks tv-shows krijgen en we gaan in van alles geloven. En dat is een totale schijnwereld. Ze laten ons dingen geloven waarvan zij willen dat wij dat moeten geloven. En we zitten het gewoon te consumeren en we denken dat het gaat om de waarheid. Het is gewoon propaganda, kun je het ook echt noemen, propaganda en alles wat erbij hoort. Da was ein Mensch, die im Beginn von der 20. Ehe ein Buch geschrieben hat, das nannte Propaganda, und das war ein Jesuit. Jahre 20 auf so kommt das dann, gegen. Nog eentje die me te binnen schiet, als ik heel even mag. Maar er is een Duitse Tuurlijk. band en die heet Propaganda. En die hebben in de jaren 80 een aantal hits gescoord. En waaronder het nummer Duel. En het was toen echt een grote hit. Dat was een heel ritmisch nummer. Ik heb er toen ook heel vaak op gedanst. En voor een jaar terug ben ik die tekst eens gaan lezen. En ze zingt dus, het is een zangeres, van The first cut won't hurt at all. Ah The ja, dat die second groep will bedoel only make you wonder. The je. Ja. third will get you on your knees. En dan komt hij. You will start bleeding. I will start screaming. Wat is dat voor een Juist. tekst? Nu weet ik weer welke groepje bedoelt. Ja, propaganda. Dr. Mabuse. Dat is er ook zo een. Dat is Luciferianisme of zo. Wat Dat is dat? was hun eerste song, toch, hè? Ja, dat is het album. Met het duel erop en Dr. Mabuse. Mabuse. Ja. Mij misbruikt er. Me op zijn Frans. Hè? Abuse is toch abuse? Hè? Me Ja. abuse. Degene, en selling your soul, selling your soul, selling your soul. En toen keek Ja, ik nog eens naar die mensen die dat doen, toen dacht ik, ja, jullie zijn gewoon een stelletje aristocraten. ja. Die hebben een broodschrijver ingehuurd voor leuke melodietjes.
Ze spelen gewoon met een background tape. Er zitten gewoon twee van die dames die zingen eroverheen. Met een hele dure jurken aan. Dat kan ik ook zien. Die koop je niet hier om de hoek bij de HEMA. En, ja. En in die tijd had ik dat helemaal niet in de gaten. Dat ik gewoon lekker och, ik ook niet, jong. Tja, ik ook niet. Ik denk, leuk liedje. Ja. Van in de tijd, dat is... Nee. 86. No way. Ja, nee. Maar ja, de muziekindustrie is van begin af aan onderwandert van de... Nou, laat ons maar zeggen, Illuminaten voor het gewone volk. Dat verstaan ze misschien eens beter. Mm-hmm. En men moet zich ook niet afvragen hoe dat komt. Want als men de Bijbel leest, dan weet men dat Lucifer was de beheerder van alle muziek in de hemel. Ja. Ja. En muziek betovert. Mm-hmm. Zet je onder een spel. Datzelfde gelijk als je televisie kijkt. Mm-hmm. Als je televisie gaat kijken, dan gaan je hersenkolven in alpha-stand. Ja. In plaats van beta-stand. Mm-hmm. En in alpha-stand neemde je alles ongevraagd op. Ja. En in beta-stand peinsde nog eens na. Ja. Maar je peinst ook alleen als je... hoe noemt dat, van voren je hoofd dat ding aan het werken is, niet dat van achter. Ja, oh, hey, ja. Dat, ja, je weet wel, die pineal gland noemt dat, ja. Het voorste deel. Daar waar je geweten zit, in, daar waar je rechtvaardigheidssyndroom zit, laat maar zeggen, waar je mee uitmaakt of dat iets recht of fout is en dergelijke dingen meer. Dat zit allemaal in de pineal gland. Dat heb je in de voorhoofd. En dan heb je nog iets in het achterhoofd, dat spreekt meer je, ze noemen dat meer je oerinstinct, je dierlijke instinct. Ja? Dat is natuurlijk Quatsch, omdat we niet van de dieren afkomen, maar dat is meer zo dat slangendeel in je hoofd. Dat is allemaal dat kwade. En deze dingen worden aangesproken als je televisie kijkt, worden aangesproken als je computergames speelt. Daarom dat computergames er schitterend voor zijn om je agressief te maken. Mm-hmm. Ja, en je wordt agressief zonder dat je het beseft. Maar speel dan eens een keer zo'n spel als Grand Theft Auto. Mm-hmm. Vernietig al de prostituees en rijd over die mannen heen en dergelijke dingen meer. En feel good with it. Ja, zo. Ja, ja, ja. Zo doen ze dat toch vandaag de dag. Dat haalt natuurlijk den drempel omlaag, weet je. En eerst doen ze dat in deze zogenoemde virtual reality in games. En daarna doe je dat via drone te besturen in de echte wereld. En doe je dat met echte mensen en beseft het verschil niet. Omdat je gewoon te stom bent, om het te begrijpen. Ja, ja. In de Eerste Wereldoorlog schoten de soldaten voor 75% met opzet mis. Ze konden het nu voor zichzelf niet verantwoorden. Maar dan zijn ze er echt aan gaan werken om dat denken van die soldaten af te stompen. Want er moest gewoon raakgeschoten worden. En niet al te vriendelijk in de lucht knallen. Zonder van daarvoor, de kogels. Daarvoor heb jij zo eenheden als in Amerika de Navy SEALs. Uh-huh. En de Marines. Uh-huh. Want dat klinkt misschien allemaal ganz tof voor een buitenstander. Maar als je je daar een beetje mee bezighoudt. Als je bij zo'n marine opleidingscentrum gaat. Uh-huh. Voor de Marines om zo'n Marine te worden in Amerika. En dat heb je in elk leger, deze speciale eenheden. Mm-hmm. Daar ga je naartoe en daar word je gewoon gebroken. Ja. Daar word je mentaal gebroken. Daar word je gebreinspoeld van 's morgens tot 's avonds. Mm-hmm. Daar krijg je heel moderne spirituele oefeningen van Ignatius Loyola, spiritual exercises van 's morgens tot 's avonds, tot je gebroken bent en tot je niks anders meer doet als tot alles ja en amen te zeggen. Je gaat een zombie worden onder hun. Je gaat een kadaver gehoorzaam afleiden. Perende ak kadaver. Je gaat doen wat u gezegd wordt zonder enige reservatie. Ja. Zonder vraag of zonder moreel eigen oordeel. Je wordt totaal gebroken. In feite wordt je schizofreen gemaakt. Mm-hmm. Er wordt je een tweede persoonlijkheid overgestulpt en je oude persoonlijkheid wordt buiten gegooid. En je wordt die andere persoonlijkheid. Ja. Totdat je daadwerkelijk dat wordt wat ze in de jaren 80 al geprobeerd hebben op televisie te zetten, op film te zetten met Rambo. Mm-hmm. Yes. Ken jij de film Full Metal Jacket van... Oh, en hoe dat ik die ken. Stanley Kubrick. Ja.
En hoe dat ik die ken, die heb ik zeker 25 keer gezien. Wat is jouw mening over die film? Heel gevaarlijk. Heel gevaarlijke film. Is een zogezegde anti-oorlogsfilm, maar gaat in feite over de verheerlijking van geweld, van geweld. Als je het mij vraagt. Het is een film die aan de basis heeft Do as thou wilt. En natuurlijk die over dat ingaat wat ik juist gezegd heb. Als je bij de Marines gaat, je wordt gebroken. Ja, daar gaat het eerste deel van de film je over. Als ze in dat Bootcamp daar zijn, dat Marine Opleidingscamp, daar zie je ja hoe dat die Opleidingssergeant daar, hoe dat die wil van al die mensen aan het breken is. Hè? En dat is ja nog in feite in die film, is het ja nog zeer menselijk. In het echt is dat ja nog allemaal ganz anders. Maar daar spreekt natuurlijk niemand nie over. Hè? Maar ja, da heb je veel zo van die filmen. Gelijk Brave Men of so, hoe noemt dat da? Met Tom Cruise, Jack Nicholson. Ja, A Country of Brave Men of zoiets. Nee, niet A Country of Brave Men. Daar gaat het ook zo over een moord die daar blijkbaar gebeurt in zo'n opleidingskamp. En Tom Cruise moet dat onderzoeken. En dan speelt er ook nog zo'n vrouw mee, die van Ghost, Demi Moore, die speelt er ook nog een rol in die film. A Few Brave Men of zoiets noemt die, denk ik. Is dat een Dini? Waar Jack Nicholson dan ook zo'n opleider speelt. Naar de motto van: als je dan te zacht bent, ja, ga dan naar mama, bij wijze van spreken. Allee, ja, dat is allemaal typisch Hollywood. En Hollywood ageert 100% katholiek. Hollywood is katholiek gesticht. Daar is een keer in een van mijn Hour of the Truth-zendingen heb ik daar eens een keer een nieuwsbrief van gelezen van Signs of the Times van Bruce Telfer. Die heb ik in de hele tijd binnengekregen. De laatste tijd doet hij geen nieuwsbrieven niet meer. Ik weet ook niet wat met die mens gebeurd is, maar zwart. En die heeft daar heel mooi research over gedaan. En dan is bijvoorbeeld de oprichting van de eerste grote Amerikaanse filmfirma 20th Century Fox, hoe dat die opgericht werd door een 3 miljoen dollar krediet van de former Bank of Italy, die dus Jesuiten-eigendom was. Ja. En die hebben dan filmen uitgebracht, gelijk Gone with the Wind, Elmer Gantry. En zo van die films, en dan heeft hij daar uitgelegd hoe dat die katholieke agenda daarachter zit. Daar heb ik een show over gedaan in Engels, An Hour of the Truth. Daar heb ik dat vorgelesen, daar komt dat in vor. Maar vraag me nu niet welke nummer niet meer is. Ik heb meer dan 50 Hour of the Truth Shows gedaan, dus daar weet ik niet waar in elke Nee, natuurlijk niet. dat voorkomt. Maar het is wel interessant om die series een keer te kijken als je daar niet bekend mee bent. Die Hour of the Truth. Ik heb wel Daar gelijk komt een het in voor. vraag, dit geldt ook voor de luisteraars. Als ik gewoon naar Juggler Sexy 6 ga, dan zie ik niet een lijstje met playlists. Moet ik dan zijn op die andere van Jugglers War on Disinfo? Of weet je dat zo niet? Ik heb één kanaal, alleen ik heb blijkbaar twee kanalen van Juggler 66, dat wist ik eigenlijk ook niet. Ach, ja, ik zal eventjes hier eens een keer mijn kanaal oproepen. Dus ik kan mij blijkbaar twee keren inloggen met één en dezelfde kanaalnaam, maar het is alleen maar deze hier. Ik kopieer je dat eens een keer hier in Skype en je kunt dat ja gebruiken als je dan je video maakt. Hè? Of maakte je dat nu al tijdens dat we hier aan het spreken zijn, dat doe je soms zo, soms zo. Oh, ik zie hem binnenkomen. Voilà, als je die gebruikt, dat is dus mijn Hoofdkanal. Ja? Dat is die kanaal met bijna 6.000 abonnees en bijna 2 miljoen kliks op de video's. En als je daar gaat, op de eerste bladzijde zie je mijn laatste uploads, dan zie je die lijst van Hour of the Truth. Daaronder zie je Rulers of Evil, da heb ik nu gisteren afgesloten. De laatste lezing, Herrscher des Bösen, deel 12. Die twee ministeries, die zwei Ministerien, das Buch ist nu komplett getan. Ich habe die englische Lesung komplett getan. Ich habe die deutsche Gut dann. Zusammenfassung komplett getan. Komplimente. Danke. Und Ja. dann habt ihr darunter dann von Babylon nach Rom, das ist von Alexander Hislop, The Two Babylons. Ja.
En daar heb ik ook die video's in gedaan van de Heilige Vaders. Dat is een boek van Alberto Rivera, een voormalig Jesuïte priester, die zich bekeerd heeft tot Jezus Christus en die zeer veel waarheden aan de man gebracht heeft. Onder andere hoe dat daadwerkelijk het Vaticaan erin geslaagd is om het islam op te richten. Hij heeft in de tijd van het Tweede Vaticaanse Concil tussen 1963 en 1965 een rondleiding gekregen van de Duitse kardinaal Bea in de geheime archieven van de Vaticaan, omwille van dat hij gebruikt werd om protestantse denominaties in de Verenigde Staten en andere landen te infiltreren en kapot te maken. En daarvoor moest hij natuurlijk in dat archief van de Vaticaan kunnen induiken en veel dingen gaan studeren. En daarbij is er op de papieren gestoten hoe dat het Vaticaan het islam opgericht heeft. Ja. Dus het is niet alleen zo dat er sowieso al lang bekend is voor iedereen, ook al voor Alberto Rivera. Iedereen die twee werkende hersencellen heeft, die weet dat dat zo is en waarom dat zo is. En dat geschiedenis bewijst dat allemaal, maar heeft daadwerkelijk die papieren gezien en is daarmee uitgekomen. En die heeft een boek geschreven, The Holy Fathers, zo zeg ik het nu maar in Engels, die Heiligen Väter in Duits, ik weet niet hoe de Engelse titel daarvan is. Ja, Holy Fathers, denk ik. Maar ik weet hoe die het in het Engels heet, ja, ga maar door. Dat zijn zes video's die ik gemaakt heb van telkens een dik uur. En daarvan heb ik nu een paar dagen geleden de vierde deel opgeladen in dezelfde afspeellijst van Babylon naar Rome. Ja, zie hem staan hier. Dan heb je daaronder Behind the Dictators, dat is die afspeellijst van dat boek van Leo Herbert Lehman, dat hij geschreven heeft in 1942. Leo Herbert Lehman is een Romeins-katholieke priester van Ierse afstamming, die later in zijn leven ook geconverteerd is naar het Bijbelse Christendom. En die dus in 1942, in het midden van de Tweede Wereldoorlog, dat boek uitgebracht heeft, Behind the Dictators, achter de dictatoren. Dat gaat over het samenspel van de Romeins-Katholieke Kerk en nazisme. Ja. Of fascisme. Dus niet alleen Adolf Hitler in Duitsland, maar ook Mussolini in Spanje en Franco, Mussolini in Italië en Franco in Spanje. En hoe dat die erachter zit, achter die Ustasche. Iets wat jij ook vernoemd hebt in uw False Flags. Yes. En dan heb je daaronder die playlist Babylon Mystery Religion. Dat is dat boek van Ralph Woodrow dat ik gelezen heb, 21 Kapitels. Dat hij geschreven heeft in 1966. En waar hij in 1999 Afstand van genomen heeft. En een ander boek geschreven heeft. En dit boek van de markt genomen heeft. Maar dit boek is de waarheid en zijn ander boek is een absoluut leugen. Als je daar meer over wilt weten, moet je een van de laatste video's gaan bekijken in die serie, want ik heb een Weak Recantation heb ik opgeladen, dat is iets meer dan 1 uur, waar dat ik dus zijn terugtrekken van dat boek aanprange en hem aan de pranger stel voor de leugens die hij verbreidt. Ik ben even aan het scrollen, maar hoe heet de playlist? Nog een keer? Babylon Mystery Religion. Oké. Okay. Even kijken of ik het snel kan vinden. Maar de mensen... Ik maak hier een screencast van, dus mensen kunnen dit gewoon meelezen. Kunnen ze hier ook gaan scrollen. Ik zie hem staan. 20 video's. Babri Mystery Religion. 20 video's? Ik zie hier, ja, 1 van 20. Waarom nog 20? Dat zal meer moeten zijn. Oeh. Degene die ik bovenaan zie staan. Ah, nee, wacht. Dat is juist. Ik heb twee kapitels in één video samengevat. Dat is juist. Dat zijn 21 kapitels, dus dat zouden 21 video's moeten zijn. Plus dan nog dat laatste, A Weak Recantation of Babylon Mystery Religion, 44 minuten lang. En dat is video nummer 20. Dat is juist omwille van dat ik twee kapitels dan een keer samengevat heb. Ik denk ergens in het begin. Ja. Hier, kapitel 5 en 6. Die zijn samen. Dus anders had ik 21 video's. Nee, dat is juist. Ja. Maar ik wist het 21 kapitels en dus vandaar zoveel video's. Yes. Ja. En dan zie je nog mijn afspeellijst van Luther 2017. Die zag ik zeker, net aan. Ja? Zeker interessant voor Nederlanders die Duits kunnen. Aan de basis van die video's, dat zijn 7 video's. Aan de basis van die video's ligt een papier, dat noemt Luther 2017, 500 Jahre nach Luther, eine Analyse, wo stehen wir heute? Das ist 500 Jahre nach Luther, was da haben wir vandaag in Analyse? Und das Papier ist eigentlich zusammengestellt von 7 Tagesadventisten.
Ich würde sagen, von 8 Jahren seid ihr nun sehr Vertragsadventist geworden. Nee, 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 nee. Mal, aus die Menschen, die Mühe tun, um so ein Papierschammel zu stellen, dann gehe ich dich sicher die Mühe tun, um das zu lesen. Ja, natürlich. Und dann hale ich da alles aus, was verkehrte Lehre ist, und den Rest gehe ich lehren. Ja, natürlich. Also ich habe erst und vor allem alle Bibelzitaten natürlich genommen, dann aus der Schlachter 1951, die in Deutsch die einzige Bibel ist, die redlich dicht bei der Verteilung von der King James kommt. Mhm. Auch der König Jakobus, so als er das altijd nimmt, von 1611. Ja. Und ich habe alle verkehrte Lehre daraus gehalten, gelegt die Free Will Lehre und bepaalde andere Dinge, die darin stand, die mir nicht anstanden. En heb dan dat papier, dat is 44 bladzijden. Ik heb daar daadwerkelijk meer dan 7 uur voor nodig gehad om dat allemaal op te nemen en in één te gaan brengen. En dat is denk ik zeer interessant. Ja, over dat aantal uren heb ik ook mensen zeggen dan, ja, dat duurt een uur zo'n uitzending. En, maar dat ik vind, ja, in de tijd dat ik studeerde, hadden wij kleine vakjes en die waren 40 SBU, 40 studiebelastinguren. Nou, ik kon dat dan in 32 uur doen. Maar dat was een klein vakje. We hadden ook de echte zware vakken. Dat ging 200 uur, 300 uur. En dat was echt nodig. Nou, in die tijd was het heel normaal dat je uren en uren aan het studeren was. En tegenwoordig willen mensen in 10 minuten weten hoe de hele wereld in elkaar zit. Ja, maar zo gaat dat niet. Dat gaat je gewoon tijd kosten. En die tijd moet je maar zien te vinden. Of nu of straks. Seffes. Dat moest je zelf weten. Maar je moet het wel. Je moet wel die investering doen. Net als een boer met een akker. Je kan ook niet zomaar denken van, kom, het is oogsttijd. Hey, er is niks. Ja, dan moet het begonnen. Je moet uren in je land stoppen. En dan kan je oogsten. Maar dat geldt ook voor je denken. En gewoon luisteren naar jou en naar Tom Fresh. En Walter Feit, die maakt ook hele mooie dingen. Maar ga maar door. Wel, wat dat uurtje daar betreft. Ik weet dat de gemiddelde attentiespan, ik weet niet hoe zeg je dat in Vlaams. Oh, ja, ja. De aandachtstijd die de mens vandaag de dag bereid is om te besteden aan dingen, dat die eigenlijk niet langer is dan 15 minuten. Mm-hmm. Principieel, oké? Okay? Maar dan moet ik ook zeggen, dat zijn niet die mensen aan die ik mij richt. Mm-hmm. Ik richt mij aan mensen die op zoek zijn naar de waarheid. En ene keer je begrijpt dat de enige waarheid alleen maar te vinden is in de Bijbel, dan moet je mij een keer laten zien hoe dat je dat boek van 1500 bladzijden, of hoeveel dat is, met 66 boeken in het zogenoemde Oude en Nieuwe Testament samen, hoe je dat in 15 minuten of een uur of twee doorleest. Nee, kan helemaal niet. En begrijpt. Nee. Dat kan niet. Nee. Dus alles wat ik leer, is gebaseerd op de Bijbel. Is gebaseerd op daadwerkelijk geschiedenis. Want er is een verschil tussen dat geschiedenis wat ons geleerd wordt in de scholen en de universiteiten. Er is een verschil tussen dat geschiedenis wat ons geleerd wordt op History Channel en andere televisiekanalen. En zelfs in de over het algemene te verkrijgen boeken die je op de markt kunt kopen vandaag. En dat geschiedenis wat daadwerkelijk gebeurd is. Maar dat geschiedenis wat daadwerkelijk gebeurd is, zijn we vandaag de dag gelukkigerwijze in de staat om te achterhalen. Wij zijn eigenlijk gezegend van de Heer. In deze eindtijd te mogen leven, met toegang tot die enorme wetensbank die het internet ons biedt vandaag, die wij hebben. Ja. Het is natuurlijk wel zo, dat als je het internet open doet, dat je 95% of zelfs meer, ik zou zelfs durven zeggen 99% leugens tegenkomt. Ja. Je moet kunnen filteren. Maar ten opzichte van die mensen van 500 jaar geleden, die niks hadden, en dan ineens een keer die Bijbel kregen, die hebben alles wat ze in hun leven beleefd hebben, en wat ze in hun leven tot dan toe geleerd gekregen hebben, wees het van school, echt school bestond toen niet, want de mensen moesten dom gehouden worden, ze mochten zelfs niet naar school gaan. Die hebben alles wat ze uit het verleden kenden, uit de vertellingen van hun familieleden, van hoe was het vroeger, en alles wat ze zelf beleefd hebben, hebben die in ene keer kunnen wegen aan de Bijbel. Ze hebben in ene keer die Bijbel gekregen. En dat moeten we vandaag de dag ook doen.
Dus als we iets hebben van weten, ik zeg maar tussen aanhalingstekens weten uit het internet, dat wij ons daar van het internet naar beneden halen, dus downloaden, zoals men dat een nieuw Vlaams waarschijnlijk zegt. Ja, kijk, ik wil altijd graag Vlaamse woorden gebruiken of Duitse woorden gebruiken. Ik haat dat altijd die Engelse termen te moeten gaan gebruiken. In Duits zeggen we dan herunterladen. Ja, Wij zeggen in Nederland gewoon downloaden, hoor. Ja, even. Dat is juist het probleem. Ik ken daar geen Nederlands woord voor. In Duits ken ik dat tenminste nog een Duits equivalent voor, maar ik ken daar geen Nederlands equivalent voor. Dat vind ik een beetje spijtig. Omdat ik heb niks tegen Engels. Ik spreek heel graag Engels. Maar als ik Engels spreek, spreek ik Engels. En dan mix ik daar geen Duitse, geen Vlaamse en geen Franse woorden in. Ja, als ik Duits spreek, dan wil ik Duits spreken en geen Engels, geen Frans of geen Vlaams daarin mengen. En als ik Vlaams spreek, dan wil ik Vlaams spreken, wil ik geen Duits, geen Engels of geen Frans daarin mengen. Verstaan? Ja. Dat is heel ik mooi. Ik wil het graag puur houden. Ja. Dus, de punt die ik wil maken is, als je iets van het internet dan, om het dan met dat woord te zeggen, download, dan moet je dat altijd meten aan de Bijbel. Zolang als je de Bijbel niet kent, ken je die waarheid niet. Als je de waarheid niet kent, je begeeft je in het internet, dan zijn je verloren. Ja, op de hoeveelheid informatie die ik ben tegengekomen. Ik ben in 2005 begonnen met de samensweringswebsites af te grazen. En ik dacht dus echte kennis te krijgen. En na jaren kom ik erachter van, die heeft ook niet echt alles verteld. En die vertelt ook. Dan moeten ze om de hete brei heen draaien. Of op zijn Engels, beating around the bush. Denk, ja, potverdorie, hè? Ik ben maar blij dat ik die websites, ik heb dat toen wel eens gezegd van kijk er eens na en mensen waren nogal onwillig om bijvoorbeeld Alex Jones te gaan luisteren. Maar heden ten dagen ga ik niemand meer adviseren om naar Alex Jones te kijken. Ik zeg wel als je het leuk vindt, kan je gewoon naar kijken, maar neem het wel met een korreltje zout. Niet alles wat Alex Jones vertelt is een leugen, dat is helemaal niet zo, maar het totale plaatje is niet compleet. En dan zit je met een stukje van de waarheid en je denkt dat je de master of the universe bent. Je bent eigenlijk om de tuin geleid. Bij mensen gelijk Engels Jones, Alex Jones gaat het niet erover wat ze zeggen. Het gaat erover wat ze niet zeggen. Ja. Ik heb daar zo'n mooie spreuk op mijn kanaal van boven. Dat is een uitspraak van Martin Luther blijkbaar. Die gezegd heeft, jij bent niet alleen verantwoordelijk voor wat je zegt, maar ook voor wat je niet zegt. Ja. En Alex Jones moet je aan die dingen meten die hij niet zegt. Ja. En waarom zegt Alex Jones die niet? Ja, want dat begrijp je natuurlijk alleen maar als je weet wie zijn geldgevers zijn. Ja. Wie daarvoor zorgen dat die man zo gehyped wordt. Maar pas op, laat maar een keer Alex Jones in het midden staan uiteindelijk. Ik kan niet zeggen dat ik zonder Alex Jones niet daar zou staan waar ik vandaag sta. Maar als ik begonnen ben als ik begon wakker te worden in een tijd, ik heb dat je al een keer verteld, als mijn vriend mij daar gezegd heeft van, Jörg, ik heb altijd gedacht dat jij een slimme mens bent, jij gelooft dan niet werkelijk dat die twee torens daarin geklapt zijn door twee vliegtuigen, zeker. Pijs die is niet na. Spot. Ik heb dat al verteld, denk ik. En ik ben toen ook begonnen via Alex Jones op zoek te gaan naar, tussen aanhalingstekens, de waarheid. Dus dat heeft mij wel geholpen. Ja, mij ook. Maar uiteindelijk heeft mij van begin af aan hebben mij bepaalde dingen bij Alex Jones niet aangeslaan. En toen wist ik nog helemaal niks van zijn agenda. Maar dat was die manier hoe dat hem het nieuws bracht. Die ganze show, zijn gebrul, zijn getier. Ja. Zijn. Ja, dat heet dan to rant op zijn Engels. Het is dat vat het veel beter samen. Hè? Maar ja, dat ranting. Hè? Dat we moeten weer een Engels woord gebruiken. Dat getier of dat geschreeuw, emotionele wat hem zo speelt. Hè? Wat hem zo speelt. Dat heeft mij van begin af aangestoord. Weet je, en als mensen dan eens een keer begrijpen in de Verenigde Staten, bijvoorbeeld, als je daar het nieuws wilt kan kijken, dan kijk je niet het nieuws, dan kijk je een nieuws show. Ja. Ze noemen het zelfs een show. Ja. Ze zeggen niet dat het een show is. Ja. En toch gelooft het. Ja, en een show is alles gescript, hè?
ook die dingen, niet alleen die dingen, die ze da zeggen, maar ook die Filmpjes, die ze da tonen. Op de televisie verschijnt niks, wat zij niet willen, wat erop verschijnt. Ja, dat klopt. Dus echt één groot ratio studiorum. En Jeff Renzi, volg je dat ook wel eens een beetje? Heb je die gevolgd? Jeff Renzi, ja, ik heb daar vroeger, heb ik dat eens een keer, af en toe eens een keer beluisterd, maar nooit besonders, omdat die altijd met UFO's en zo bezig was. Ja. En dat heeft me altijd al afgeschrikt, want daar geloofde ik nooit niet echt in. Nee. Dat is ook een raadsel, hè, met die UFO's. Ik weet gewoon, er is een hele grote amateur astronomie clubs hier in Europa en Amerika. En dat zijn meestal, ja, dat mensen die kopen hun eigen telescoop en die gaan op weekend gaan ze naar een plek zonder licht verontreiniging. Dus dat je echt in de duisternis zit. Ja. En dan gaan ze allemaal die telescopen opzetten. Dan hebben ze allemaal klik-klik camera's erop en iPads. En dan gaan ze allemaal foto's lopen maken. Kijk, die foto's zijn netjes vanaf een statief. Met het juiste opnametijd en een goede notering van de datum en de tijdstip en de locatie. Maar er is nooit een UFO gefotografeerd. Kennelijk kunnen UFO's alleen maar gefotografeerd worden met een iPhone uit de hand. Door mensen die dan heel hard vooruit hollen achter de UFO aan. En dan zie je die UFO zo. Dan denk ik van, jongen, hou die camera stil. Nou ja, er zijn ook al UFO's op andere manieren gefilmd geweest. Ik weet niet of dat je dat herinnert. Ik denk dat was tijdens de Tweede Wereldoorlog dat er een UFO gefotografeerd geweest is boven het Witte Huis in Washington. Dat is dus wel op een betere kwaliteit. Dus kijk, het gaat mij niet erover dat ik niet in UFO's tussen aanhalingstekens geloof of niet geloof. Er bestaan UFO's. UFO staat voor, in Vlaams vertaald, onbekend vliegobject. Ja, ja. Dus OFO zou het in Vlaams eigenlijk zijn. Hè? Ja. Unknown Flying Object, oder unbekanntes Flugobjekt. Ja. Maar ja, unbekannt wil ja daarom niet zeggen dat het buitenaards is. Nee, helemaal niet. Nee, maar Jeff Renz en consorten linken alles aan buitenaards. Ja. En die UFO's, waarvan ik overtuigd ben dat die bestaan, en daar kun je mij graag op discussiëren als je dat wilt, maar ik ben daarvan overtuigd dat dat allemaal gewoon, ja, hoe zeg men dat, vormen van demonen zijn. Gevallen engelen. Oh, dat kan. Want het is den duivel zijn agenda, die UFO's. En tenslotte, als Satan uit de hemel gestoord werd, of Lucifer in de tijd, nam hij 1/3 van de engelen mee. En deze engelen zijn nu gevallen engelen. En die noemen wij demonen. En deze demonen dragen hem het werk toe. En helpen hem zijn werk hier op aarde te kunnen gaan voldoen. En onder andere doen ze dat door als UFO's of zo te kunnen gaan verschijnen. Een demon is een gevallen engel. Gelijk Satan, dat is een geest. Die kan niet de vorm van een mens aannemen. Die kan geen mens worden. Maar die kan mensen bezeten, die kan mensen aanvallen en die kan elke andere vorm aannemen die hij wil. Die kan zich voor alles voordoen. Ja. En daarom heb jij zo veel van die oude tekeningen van, weet ik veel, honderden jaren geleden, waar ze ineens zeggen van, oh, kijk, daar is een UFO drin. Aber ja, zou kunnen. Die hebben ze toen ook al bekend gemaakt. Trouwens, het was zelfs bekend in de tijd van het zogenoemde Oude Testament dat UFO's verschenen. Alleen in die tijd als Jezus op aarde wandelde, daar waren geen UFO-zichtingen. Okay. Wat ik ook gehoord heb van Minton William Cooper, de gevaarlijkste man van Amerika, zei Bill Clinton toen. Dat zei Bill Clinton toen, ja. Niet de gevaarlijkste man, hij zei de gevaarlijkste radiohost. Jij hebt gelijk, dat klopt. De gevaarlijkste radiohost. Radiogastheer. En wat Minton William Cooper, die heeft bij de Amerikaanse marine gezeten. En hij vertelt dus dat ze op een dag op een bootje aan het varen waren. En dat er dus een object, zoiets als een vliegende schotel, zo'n rond ding met een beetje dikker in het midden, dat die dus uit de oceaan omhoog kwam en die verdween uit zicht. En hij was dus van mening van ze hebben ons met opzet geconfronteerd met technologie waarvan we dus niet op de hoogte zijn, die wel werkt, en ze hebben ons niet uitgelegd wat het was. En ze wilden ons eigenlijk gewoon angst aanjagen. Terwijl hij dus van mening was, ik zit er gewoon te kijken naar een apparaat met technologie waar ik niet van op de hoogte ben. Want waarom zou dat niet kunnen? Waarom zou ik niet iets kunnen maken van 5 meter diameter met een of andere
elektrische spoel erin en een bak energie. En dat hij dan tegen een zwaartekrachtveld omhoog schiet. Ja, weet ik veel. Ja, maar... Ja, sorry. Ook, ja. Ja, sorry, maar dan moet ik eventjes onderbreken. 5 meter ja. diameter, hij heeft het beschreven als dat het de grootte had van een vliegtuigdrager. Oh, oké, okay. Ik zeg ook maar wat hoor, maar ik weet het ja, niet. Ja, het is daarom dat ik u onderbreek in dat opzicht. Ja. Dus hij heeft niet van zo'n klein flying disc of zo gesproken, ja. maar dat van hem, dat was zo groot als een vliegtuigdrager. Dat is uiteraard wat hij geschreven heeft in dat boek, Behold the Pale Horse. Mm-hmm. Ja, de apocalyptische rijder. Ja. Zoals men dat in Nederlands waarschijnlijk zou vertalen. Ja. Een zeer interessant boek. En Milton William Cooper is een mens die ik altijd hoog in het vaandeel gedragen heb. Mm-hmm. Totdat ik een zeer streng gelovige Christ werd. Mm-hmm. Milton William Cooper was geen Christ. Mm-hmm. Bill Cooper heeft beweerd meerdere malen openbaar in zijn uitzendingen, en dat kun je opzoeken, mm-hmm. dat een duivel niet bestaat. En dat een duivel in ons allen zit. En zo verder, en zo verder. Hij is absoluut tegen de Bijbelse leer ingegaan daartegen. Mm-hmm. Wat spijtig is, uiteindelijk, ik ben vandaag de dag nog altijd niet zeker of William Milton of Bill Cooper, zoals ze hem over het algemeen noemen, mm-hmm. of dat hij gecontroleerde oppositie was, ja of nee. Want uiteindelijk moeten we met een paar dingen eventjes rekening houden. Mm-hmm. A. De Amerikaanse president doet daadwerkelijk de moeite om uitgerekend deze ene radiohost, die echt onafhankelijk was, want die heeft op shortwave geproduceerd, op zijn eigen middelen, financiële middelen, heeft hem daar zijn radiozending Hot Hour of the Time gemaakt. Hij heeft een eigen research, als hem zegt, van meer dan 20 jaar research, en hij was, en dat is een heel belangrijk punt, dat moet je altijd onthouden, hij geeft het zelf toe, hij heeft gewerkt voor de Navy Intelligence. Mm-hmm. Voor de marine... hoe zeg je dat? Intelligence. Nachrichtendienst. Ja, inlichtingendienst. Inlichtingendienst. Ja? Als je daar enige lid van bent, dan zei je dat altijd, als je het mij vraagt. Ja. Ja? Dus hij heeft dat boek geschreven, Behold the Pale Horse. Waar heel veel waarheden in staan. Maar waar ook heel veel dingen daarin staan die je wegleiden van het juiste pad. Ja. Dus dat is een heel, heel moeilijk boek om het helemaal te lezen. Ik heb het gelezen, van voor tot achter. Maar men zou zo'n boek in feite verschillende keren moeten gaan lezen om het echt diep te analyseren. Ja. Wat iemand heeft... ik wil mijn gedachte gewoon even... Ja, ga door. Dus hij is daarin tussen aanhalingstekens geslaagd om de Amerikaanse president Bill Clinton, die op de Jesuitenuniversiteit Georgetown opgeleid werd, die als Mentor Carol Quigley had, die het Buch geschreven heeft, Tragedy and Hope, waren in 1363 Seiten erin geslaagd, das ene keer het woord Jesuit in te schrijven. Ja. Deze Amerikaanse president gaat zich in ene keer bekommeren om deze radio-host, en gaat zeggen van dat Bill Cooper de gevaarlijkste radiomoderator van de Verenigde Staten is. En dat was ergens in eind jaren 90. Mm-hmm. En in 2001, op 28 juni 2001, mm-hmm. doet Bill Cooper een radio-uitzending waar dat hij zegt, er gaat iets gebeuren, iets groots in Amerika. En ze gaan Osama Bin Laden daarvoor verantwoordelijk maken. Geloof het niet. Dan gebeurt 11 september 2001. En dan komt 5 november 2001. Op 5 november 2001 is Bill Cooper met 13 kogels neergeschoten geweest. Ja. Op zijn eigen terras. In zijn eigen tuin. Waarom is 5 november zo belangrijk? Ik ken daar een gedichtje van. Omdat het datum is van de Gunpowder Plot. Ja, remember, the 5th of November. The 5th of November. Ja. The Gunpowder Plot, a day never to be forgot. Ja. Ja. Nu kun je dat langs twee kanten zien. Hè? Mm-hmm. Je kunt het enerzijds langs die kant zien dat je zegt van ze hebben hem op 5 november vermoord omwille van dat het voorheen een ritueel is. Kabbalistisch. Mm-hmm.
je kunt het aan de andere kant ook zien dat het wel een waarschuwing was voor die andere mensen om te zeggen van kijk, als je dat doet wat hij doet, dan gaan we dat en dat met u doen. Gelijk JFK. Want de moord van JFK was tot een detail zo gepland als dat hem gelopen is. En die mensen die vandaag in de Congres van de Verenigde Staten zitten en die vandaag in de Senaat van de Verenigde Staten zitten, die weten allemaal wie JFK vermoord heeft. Ja. Die weten allemaal, als zij ook maar een klein beetje in die richting gaan waar hij in ging, dan gab het hun gebeuren wat met hem gebeurd is. Hij was een exempel dat gestatueerd moest worden. Ja. Dat hebben zij gedaan. Dat hebben ze ook met Lincoln gedaan, 100 jaar daarvoor, bijna 100 jaar daarvoor, ja, dat was 1865, klopt, in plaats van 1963, dus 98 jaar. Maar ja, toen had je nog geen TV-camera's, maar ze hebben het wel gedaan in een theater. Ja. Waarom hebben ze het in een theater gedaan? Ja. Omdat er veel publiek was, dat kon toekijken. Ja. Dat is allemaal interessant om te weten en om over te gaan klappen, maar ik heb vandaag de dag een andere mening over Bill Cooper die ik nog 5, 6 jaar geleden had, als ik begonnen aan mijn studies en als ik vooral van hem ook heel veel gestudeerd heb, maar ik heb vandaag de dag een beetje een andere zicht op Bill Cooper. Ik denk dat ook Bill Cooper tot een bepaalde hoogte ergens gebruikt werd. Ja. Wist hij daarvan? Wist hij daar niet van? Dat weet ik niet. Ik weet alleen één ding. Bill Cooper was geen herboren christ. Ja, daar ga ik met je mee. Ik denk dat het wel een aardige man was. Ik ben niet onvriendelijk. Ik denk ook wel dat is wat ik denk. Daar heb ik dus gehoord van Jean Ross. Die ken jij van Schatzenfrats. Jean Ross, ja, die ken ik heel goed. Die Zwitserse, hè? Ja, Zuid-Afrika. Maar hij zat in ieder geval in Zwitserland. De mensen kunnen gewoon Jean Ross. Ik kan die link er ook wel onder zetten. En was Jean Ross erg op gefocust is, dat die tempeliers, die zijn in 1291, hebben ze zich naar de laatste kruistocht teruggetrokken in Zwitserland. En je zou kunnen zeggen, daar heeft de paus, of de organisatie van de paus, daar hebben ze al het goud opgeslagen. En dat is ook een enorme militaire veste, en die was ook neutraal tijdens de Tweede Wereldoorlog, omdat ze de Tweede Wereldoorlog aan het orchestreren waren vanuit Zwitserland. En wat wil nou het toeval, dat Minton William Cooper, Bill Cooper, zijn grootste reclameinkomsten, dat was van een Zwitserse firma die goud en zilver verkocht. En Jean Ross zegt dan van ja, Bill Cooper was niet op de hoogte van het feit dat hij betaald werd door de club die juist zeg maar, aan het exposeren was. En ze hielden hem dus gewoon onder controle en hij mocht gewoon niet buiten de lijntjes kleuren. En toen hij dat dus toch had gedaan, toen was het afgelopen. En dat zou betekenen dat Bill Cooper, die stonden dus onder controle van het Vaticaan en wat erbij hoort, zonder dat hij dat wist. Het was gewoon zijn grootste adverteerder en hij dacht, ach, we verkopen goud en zilver, dat kan toch niet fout zijn. En dat hij op die manier dus onder controle stond, zonder dat hij dat zelf beoogde of wilde of wist. Daar kun je bijna een lijn trekken naar Eric John Phelps, die diamantendealer is, hè? Echt waar, diamantenhandelaar. Nee, ja, via zijn vrouw, hè, heeft een diamanthandelbedrijf. Hè? Mm-hmm. Ja, ja. En trouwens, Alex Jones, dat is een methodist, zegt hij zelf. En hij publiceert niet op de zaterdag. Dat is de Shabbat. Op zondag heb je altijd nieuwe artikelen. Maar het is een methodisme. Hillary Clinton heeft dat ook gezegd in die uitzending die jij hebt ook gezien. Dat ze gewoon zegt, ik ben geen katholiek, ik ben een methodist. Maar dat maakt niet uit. Dus de methodist is denk ik ook met het Tweede Vaticaans Concilie of zo onderdeel. Wat denk jij daarvan? De methodisten is gewoon een verdere denominatie van de zogenoemde protestantse kerken. Mm-hmm. Of dat die zich vandaag Lutheranen noemen. Mm-hmm. Of Calvinisten, of Methodisten, of Baptisten, of dat speelt geen rol welke naam ze ook aannemen. Al deze denominaties zijn ondertussen compleet onderwanderd door Jesuiten. Al die hun kerken hebben in feite niks anders te doen als Romeins-Katholicisme te predigen, overal. Ze zijn allemaal de afvallige dochters van
Kijk, de enige oppositie die de Romeins-Katholieke Kerk daadwerkelijk heeft, dat is bijbelgelovige Christen. Dat zijn die mensen die in het geschreven woord van God geloven en die daarvan geen, zoals men in Engels zo mooi zegt, geen jot of geen tittel gaan veranderen, daarvan afgaan. Ja, die de 1611 koning Jacobus Bijbel, de geautoriseerde versie, als de maatstaf voor hun geweten houden, omdat deze de maatstaf is van God. Ja. Dat is de enige oppositie die je hebt ten opzichte van het Romeins-Katholicisme. Dat probleem met de protestantse beweging van begin af aan was een opsplitsing. Omwille van dat ze allemaal begonnen de Bijbel op hun wijze te interpreteren. Calvinisten interpreteerden de Bijbel op die manier, Lutheranen op een andere manier, Baptisten weer op een andere manier, Methodisten weer op een andere manier. En zo kwamen al die verschillende Denominaties tot stand. Totdat we vandaag meer dan 30.000 verschillende Denominaties, zogenoemde Denominaties, hebben. Maar als ik ervan uitga dat Protestantisme in het begin het credo was, sola scriptura, en er is maar één scriptura, er is maar één Bijbel, en alle houden zich aan die ene Bijbel, dan heb ik ook maar één denominatie. Ja. Dat dus dat protestantisme in zoveel verschillende denominaties opgesplitst werd, is het werk van de duivel. Ja. Want de duivel is de vader van de divisie. Ja, van de verdeling. Ja, ja, precies. Ja, van de verdeling, ja, precies. En vandaag de dag probeert de Romeins-Katholieke Kerk, onder andere met het Tweede Vaticaanse Concilie van de jaren 60 van de verleden eeuw, al deze afgevallen dochters weer onder één hoed te brengen, allemaal weer onder hun scherm te gaan brengen. Ja. En dat lukt ook. Omwille van dat al deze afgevallen dochters namelijk zich niet houden aan sola scriptura. En mag je even toelichten? Want zij interpreteren zelf, bedoel je? Ze laten zich niet leiden door de schrift, maar ze vullen het zelf in. Bedoel je dat? Precies. Oké. Okay. Even een tussendoortje, dat kan jij niet zien, maar ik heb even de kaart van Arnhem erbij gepakt. En hier zit op de Jansplaats of Jansplein, de Koepelkerk heet dat. En dat is zonder meer een protestantse kerk. En die kerk, dat is een achthoek. En dan moet jij natuurlijk ook gelijk denken wat Jean Ross het over heeft, over de octogon. Ja, gelijk een pentagram en dergelijke. Ja, ja. Het pentagon bedoel ik. Die pentagram. Pentagram is de vijf sterren. Nee. Jean Ross, ja, weet je, ik heb met Jean Ross een keer een video-interview gedaan. Ik denk 3 uur zijn we online geweest toen in de tijd van Nothing But The Truth in 2014. Dat is al iets meer dan 2 jaar geleden dat we daarop waren. Ik heb met Sean Ross in het begin redelijk veel wat uitwisseling gehad via YouTube, via de commentaarsecties, want ik heb zijn video's altijd bekeken, vooral die Pharaoh Show en zo van die dingen. En ik heb hem verschillende keren geprobeerd duidelijk te maken dat hij, als hij niet de Bijbel als zijn basis neemt om vanuit zijn weten te gaan vertrekken, dat hij altijd misgeleid wordt. En hij is vandaag de dag nog even zo misleid gelijk omdat al die jaren was. Hij heeft het over de faraonen, hij heeft het over de oude Egyptenaren, hij heeft het over de bloedlinies en dergelijke dingen meer. Ik kan niet zeggen dat deze bloodlines dat die niet bestaan, dat zeg ik niet. Maar hoe belangrijk is dat nu? Wat interesseert mij dat Zwitserland zo gezegd neutraal is. En dat natuurlijk in de Eerste of in de Tweede Wereldoorlog en ook in de komende Derde Wereldoorlog niemand niet durft Zwitserland binnen te vallen. Wat interesseert mij dat als de antichrist in Rome zit? Ja. We hebben maar één vijand. Dat is de antichrist, ja. Satan. Ja, Satan. En zijn vertegenwoordiger op aarde. Ja. En wie dat hij allemaal gebruikt om zich te beschermen en om van zich af te lenken en dergelijke dingen meer. Dat interesseert toch niet. Naar hem moeten we tonen. Hem moeten wij met de vinger gaan wijzen. Jij bent een antichrist. Zoals
Ian Paisley dat gedaan heeft 1988 in het Europese parlement, waar dat hij opstond en een banner omhoog hield en zei: I denounce you, Antichrist. Ja, ja, ik ken hem. Paus John Paul II, Johannes Paulus II. Mm-hmm. Ja? Dat is dat enige wat telt. Dat is wat de mensen toen vrijgemaakt heeft. Ze zijn vrijgemaakt geweest door de reformatie, door de Bijbel in hun handen te houden en voor de allereerste keer in het geschiedenis van de gesamte mensheid het woord van God in hun eigen taal te kunnen gaan lezen en daaruit uit te kunnen maken dat de Romeins-Katholieke Kerk de synagoge van Satan is en dat het ambt van de paus het ambt van de Antichrist is. Ja, zonder meer. Dat heeft toen Europa vrijgemaakt. En dat heeft toen de paus een enorme deuk in zijn macht gegeven. En hij heeft sindsdien alles daaraan gezet, om ervoor te zorgen dat niemand meer met de vinger op hem toont en roept Antichrist. Ja. Ian Paisley is ondertussen overleden en doet het niet meer. Nee. En de meeste autoren die het gedaan hebben, hebben in de 19e eeuw geschreven. Ja. James Aitken Wiley, Henry Gretton Guinness, ja. Spurgeon. Welke was die laatste? J.C. Ryles. Noem ze maar allemaal op. En in de 20e eeuw heb je nog een paar. En in de 21e eeuw heb je nog een handvol. Mm-hmm. Gelijk Michael Desemlian, van die ik nu dat boek aan mijn kanaal aan het buiten brengen ben. Alle wegen leiden naar Rome. Mm-hmm. All Roads Lead to Rome, die daar een vervolg op geschreven heeft in 2006, dat noemt The Foundations Under Attack, The Roots of Apostasy, de wortelen van den afval. Ja, ja, dat is het vervolg van dat boek Alle Wegen Leiden naar Rome, dat werd gepubliceerd in 2006, en daar ben ik momenteel aan het lezen, okay. Ben in kapitel 6 daarvan. Daar zijn heel weinig mensen die dat vandaag de dag nog een keer doen, en waarom is dat, Perry? Weil das bringt uns mooi in ein Lüsschen zurück nach dem Beginn von unserem Gespräch. Mhm. Weil ich gesagt habe, dass ich mehr und mehr in die Fußstapfen von Tom Fresca gehe. Mhm. Und dass ich es so belangrijk finde, dass die Menschen der größte Betrug sind die Tuin von Eden, sind die Garten von Eden, begreifen. Ja. Und dieser größte Betrug ist, dass der Antichrist eine enkele Person ist, die 7 Jahre vor der Rückkehr von Jesus Christus kommt. Mhm. Weil Jesus Christus selbst gesagt hat, dass niemand den Tag auf das Uhr weht, wann er herkommt. Precies. Okay, den Tag auf das Uhr weten wir nicht, aber das Jahr können wir weten, denken sie. Ich denke das auch nicht. Und was ich auch tegen jou toen zei, von die Aussprache, von erst muss der Antichrist kommen, bevor Jesus kann terugkehren, das kann je auch interpretieren, sag nicht, dass es wahr ist, aber auch eine Interpretation ist, dass er ist in de Augen oder in de Harten von den Menschen momenteel noch steeds nicht gekommen. Und jij en ich weten, dass er gekommen ist, aber ja. Als de rest het niet in de gaten heeft, in hoeverre is hij dan gekomen in de ogen van al die andere mensen? Die nog steeds laha, die doen alles van best. Dus die komst van die antichrist, maar dat moet dus ook het moet ook duidelijk worden voor de mensen dat hij gekomen is. En dat zal een momentum kunnen veroorzaken. Dus ik dwaal een beetje af hoor, maar ik wil nee, even zeggen, je hoeft gaat... er niet op te reageren. Nee, maar het gaat allemaal in feite terug. Weer al eens een keer naar die ene zending die we al eens een keer gedaan hebben, waar ik over Daniel 9, ja. Verse 4 tot 27 gesproken heb. Ja. Daar komt het altijd maar op terug. In dit kapitel van de Bijbel werd de profeet Daniel door de engel Gabriel een visie gegeven wanneer Shiloh, de Messias, komt. Okay. De Joodse Bijbel neemt het boek van Daniel niet op in de boeken van de profeten. Ja, dat heb ik verteld, ja. De Joodse geleerden, de schriftgeleerden van in de tijd van Jezus, zijn de rabbijners van vandaag. De rabbies. Die hebben dezelfde mindset, dezelfde gedachtegang. Die hebben een Talmudische vloek uitgesproken over die mens die durft Daniel 9, 4 tot 27 zo te lezen dat hij verstaat wanneer Messias komt. De Joden hebben in den tijd
Jesus Christus niet als hun Messias herkent. Door hem in die tijd niet te herkennen, geven ze de mogelijkheid aan de futuristische leer van de antichrist vandaag, die zegt, eerst wordt de antichrist openbaar gemaakt en dan de Christ. Ja. In Daniel was het juist omgekeerd. Daniel ging niet over de antichrist, Daniel ging puur en alleen over de Christ, over Messias, over Jezus Christus, van A tot Z, van de eerste tot de laatste vers. De antichrist wordt in geen enkel moment genoemd. Maar in het Nieuwe Testament gaat het eerst over de openbaring wie Jezus is. En dan, als Jezus gestorven is, gaat het daarover wie is nu de antichrist. En onder andere Paulus waarschuwt ons voor die antichrist in Thessalonikas en andere boeken. Dus, om het kort te maken, want je wilt met een klein uurtje zeker ongeveer afsluiten. Oh, om het heel kort te maken en dan kunnen we een andere keer verder praten voor onze mensen die dat graag een keer willen horen. In de Bijbelse leer wordt eerst de Messias openbaard en dan de antichrist. In dat systeem in dat wij leven wordt eerst de antichrist openbaar gemaakt en dan de Messias. En daarom is deze Messias, die daar waargemaakt wordt, een foute Messias. Ja, ik snap wat je bedoelt. Voordat we gaan afronden, ik heb nog een vraag liggen van Lieneke van der Hoeven van de Grijp. En ik zal hem even voorlezen. Perry, wanneer ga jij het eens houden over de werkelijke afkomst van de westerse wereld, die nu down gaan, en dan tussen haakjes, vervallen hut van David? Ik bedoel, de afstammelingen van de 10 stammen van Israël. Puntje, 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 zou interessant zijn. Zou je daar nu al iets over kunnen zeggen in het kort? Of kun je dat de volgende keer gaan doen? Ik kan daar in het kort al eens een keer een antwoord op geven. Maar deze antwoord vraagt waarschijnlijk dat we daar nog dieper op ingaan. Ja. Als we het maar even aanstippen, dan kunnen we dat de volgende keer gaan doen. Eventjes aanstippen. Oké. Ik zal een keer zo zeggen. In het Nieuwe Testament, dus sinds de komst van Jezus Christus, van onze Heer, is genealogie, is bloedsafstamming niet meer belangrijk. Ja? Dat is onder andere duidelijk in, als je, laat ons maar zeggen, in het Nieuwe Testament het boek van de Galaters leest, het boek van de Romeinen leest, van de apostelgeschiedenis leest, Acts, als je Matthäus leest en als je het Oude Testament Hosea en Genesis leest. In de Nieuwe Covenant, dus het Nieuwe Testament, is genealogie niet meer belangrijk. Een van de meest duidelijke zinnen die dat zegt, is, ik ga eens een keer gaan kijken waar dat in voorkomt, dat ik hier de juiste dingen heb. Galatians, ja, hoe noemde jij dat in Nederlands? Galaten. Ah, Galaten, kapitel 3, vers 28. Pak hem er even bij. Ik lees het eventjes een keer in Duits voor, ja, pak er jij het eens een keer bij. Galaten 3, 28. Oké? Okay? Ik heb hem bijna. 3. 28. Ik zal het Engelse ook eens een keer bijnemen, maar ik heb het hier in Duits liggen. Ik zal het eerst een keer in Duits lezen. Ik heb het hier in het Engels. Ja, in het Engels ben ik nog aan het zoeken. Dan moet ik eventjes een keer mijn Bijbel open doen hier. In Duits. Ik zie hem al staan. Ja, 28. Lees hem maar voor. In Duits leest het als volgt. Da ist weder Jude noch Grieche. Da ist weder Knecht noch Freier. Da ist weder Mann noch Weib. Denn ihr seid alle einer in Christus Jesus. Ja. En in Engels leest sich das als folgt. 28. There is neither Jew nor Greek. There is neither bond nor free. There is neither male nor female. For ye are all one in Christ Jesus. Ja. Dus, en
wir können da auch noch eine Kette Befestigung zurückgehen nach Matthäus. Das erste Kapitel, das erste Buch, das erste Kapitel von dem ersten Buch von dem New Testament. The book of the generation of Jesus Christ, the son of David, the son of Abraham. Kijk, welk vers zit je nou? Hoofdstuk 1? Vers... Hoofdstuk 1, vers 1. Of hoofdstuk 1, vers 1. Ja. The book of the generation... Ja. Ja, the book of the generation of Jesus Christ, the son of David, the son of Abraham. Hier, het eerste boek in het Nieuwe Testament begint met de bloedafstamming van Jezus Christus. En er wordt verder in het Nieuwe Testament, na dit eerste kapitel, niet meer op teruggegaan. Dit eerste kapitel is belangrijk om aan te tonen dat Jezus de Christus is. Qua bloedlinie. En daarna is bloedlinie niet meer belangrijk. Omdat wij allemaal mensen geschapen zijn. In het gelijkenis van God. Ja. Ik me ook te herinneren dat in het boek Daniel er iets over staat. De Joden zijn niet meer het uitverkoren volk van God. Haal daar vooraan en... Dat mocht je dan als afsluitende antwoord eventjes betrachten op die vraag van... hoe was haar naam weer? Ja, Lineke. Lineke? Ja. Lineke? Lees die Genesis 49, vers 10. Lees die Hosea 2, vers 23. Matthäus, kapitel 21, vers 43. Acts... Wat is dat in het Nederlands? Handelingen. Handelingen. Kapitel 13, vers 46. Romeinen, kapitel 2, vers 8 en 29. Romeinen, kapitel 9, vers 6 tot 8. Galaten, kapitel 3, vers 6 tot 29. En Galaten 3, vers 14. Oké. Okay. Met al deze juist opgenoemde referenties, die bewijzen dat de Joden niet meer het uitverkoren volk van God zijn in het Nieuwe Testament. En gaat nog eens een keer terug op wat wij juist voorgelezen hebben in Galaten 3:28. There is neither Jew nor Greek, neither bond nor free, man nor woman, but you are all one in Christ Jesus. Ik vertaal dat nu uit het Duitse wat ik hier heb staan. Ik heb de Engelse Bijbel al dicht gedaan, dus vandaar is niet 100% correct aan de King James. Ja? Het gaat niet meer over bloedlinie. Dus het maakt niet uit wat met die 10 andere of 11 andere stammen in feite van Israël gebeurd is. Want dat was in feite haar vraag. Want Israël... heeft zich samengesteld uit 12 verschillende stammen, waarvan Joda één was. Ja, Juda en Benjamin. En Joda is de enige laatst overgebleven stam, na de diaspora al van die anderen, die al tijdens het Oude Testament verstrooid werden over de hele wereld. Ja? En vandaag de dag, en dat is, dat is ook onderdeel van de grootste leugen sinds de tuin van Eden, dat wij ons laten leiden van huidskleur, dat wij ons laten leiden van zogenoemde rassen of onderrassen of hoe je het ook wilt kan noemen, wij zijn allemaal één. Er bestaat alleen maar man zoals hij geschapen is door God. Ja, klopt. En die zijn allemaal gelijk. En de Joden hebben 2000 jaar geleden Jezus niet geaccepteerd. En ze accepteren Jezus vandaag niet. En als je Jezus niet accepteert, dan zijn je verloren. Want Jezus heeft gezegd, ik ben de weg, de waarheid en het leven en niemand komt door de Vader behalve door mij. Ja. En als ik dus Jezus Christus niet als die weg accepteer, dan kom ik niet naar de Vader. Zo simpel is het. En dat is het probleem, Perry. Ja. De oplossing... De waarheid is zo simpel dat de meeste mensen het gewoon daarom niet willen geloven.
Ja, moet je dan niet eerst 25 jaar gestudeerd hebben en professor hier en doctor daar en boek hier en bla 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 gedaan hebben en weten hebben? En moet het niet zo slim zijn om dat allemaal te begrijpen? Nee, jij moet als een kind naar de Heer komen. Ja. Ja. Dat heeft Jezus ook geleerd. Want kijk, deze kleine van die is het rijk van God. Kijk, en die mensen die ook zo zeggen van, ja, je moet studeren en dit en dat, je moet professor zijn. Nou, die kan ik adviseren om het boek Inleiding in de Metafysica van professor Dr. G. Heijmans te lezen. Dat is een Groningse professor geweest, die heeft gepubliceerd aan het begin van de 20e eeuw. En daarin fileert hij de huidige en toekomstige wetenschap. In die zin dat hij duidelijk maakt dat wetenschap, dat geeft wel een beeld, dat wel, maar dat is een beeld van de werkelijkheid. En je krijgt door de wetenschap geen toegang tot de werkelijkheid zoals die echt is. En hij bemoeit zich niet met bijbels of zo. Hij doet het alleen maar metafysisch, taalfilosofie, logica. En dan laat hij het gewoon zien dat je kan wel dromen over een alomvattende theorie. En dat we weten waarom het lithiumatoom zo in elkaar zit. Maar we gaan maar fractionele kennis. Dat heeft niet het complete antwoord. Dus wat duidelijk is, is als je alle kennis, alle mogelijke toekomstige kennis bij elkaar optelt, krijg je een heel dik boek, maar er staat niet alles in. Nou, dan ben je toch uitgekletst? Dan mag je toch je Bijbel gaan lezen, want misschien staat het daar wel in. Dus al die laboratoria, het is allemaal leuk, maar het brengt je alleen maar zo ver. Immanuel Kant, de Duitse filosoof aan het einde van de 18e eeuw, dus ten tijde van de Franse Revolutie, en je kent het allemaal wel. In 1781 heeft hij dus een boek gepubliceerd waarin hij precies hetzelfde zegt. En daarin is zijn fameuze uitspraak, die hem erg werd aardig genomen, dat hij zei, het weten moet ruimte maken voor het geloof. Je moet je beseffen hoe beperkt je weten is, dan hou je vanzelf een heel stuk van de werkelijkheid tussen aanhalingstekens over. Daar moet je gewoon vertrouwen in hebben, daar moet je geloof zitten. En Immanuel Kant gebruikte ook geen Bijbel. Hij kreeg het wel aan de stok met de katholieke kerk natuurlijk. Want die hadden zoiets van, hallo, dit is ons patent. Hou ermee op! En hij heeft ook een ban gekregen. Dat heeft hij tegen zijn leerlingen gezegd. Oké, de volgende essays, ja, die heb ik wel geschreven. Ik ga ze niet weggooien. Maar daar gaan we het nooit meer over hebben. En Immanuel Kant, die kon gewoon gniffelen. Want die wist ook wel, ik ben vandaag aan de andere kant van de weg. Van de heg, zeggen we dan hier. Ja, dan zijn die geschriften er nog steeds en die duiken heus wel weer op. En die geschriften zijn er ook allemaal momenteel. Dus de katholieke kerk kon hem wel een ban geven, maar dat heeft helemaal niet geholpen. En hij ging gewoon lekker eens eentje door. En je kan dus op twee manieren tot de waarheid komen. Je kan de lange weg nemen via Immanuel Kant en Martin Heidegger en dan ga je echt studeren, jongen. Ja, of je leest gewoon je Bijbel iedere dag 10 minuten. Dan kom je er denk ik ook een heel eind mee, hoor. Ik zal de tweede weg verkiezen. Ja? Ik zal de tweede weg verkiezen. Ja, dan hoef je dat moeilijke gedoe niet te doen. Ja, aan de andere kant, ik heb dan die logica-kennis. Ja, en als ik met een atheïst ga praten, denk ik, oké, yeah. Net als Asterix en Obelix, dat ze zeiden van, ja, we zijn die Romeinen, gaan we lekker gimmen. Ik ben er niet meer bang voor. Als je een atheïst met de Bijbel gaat confronteren, dan gaat hij allemaal zeggen, ja, maar met logica, ja, dan zijn ze vaak stom geslagen. Dat is geen logischer boek dan de Bijbel, hè? Absoluut. En dan moet je er wel open voor staan. Hè? Veel mensen die hebben zoiets van, alles met de Bijbel is niet goed. Hè? Ja. De moeder van mijn kind, die was altijd zo, als de Bijbel op tafel kwam, hadden we een kwartier later ruzie in de familie. Dus de Bijbel is een ruzieboek. Dan denk ik, ja. Jullie waren gewoon ruziezoekers. Jullie hadden ook ruzie kunnen krijgen over de tv-gids van volgende week. Ja, zo denk ik dat. Nou, we zijn op... Waar ik nog eventjes om af te sluiten naartoe wilde, dat is een zin die heb ik in feite toen niet afgemaakt, dat is al meer dan een half uur geleden, dat ik zei van de gemiddelde attention span van de mensen die ons gaan toekijken of die ons gaan beluisteren, is een kwartiertje of zo vandaar. Ja. En ik doe mijn video's ja meestal van de tijd van rond een uur. Ja. Ja, kijk, die mensen die maar een kwartier hun aandacht daarbij kunnen houden, voor die zijn mijn boodschappen niet. Mijn boodschappen zijn voor mensen die serieus naar de waarheid willen gaan zoeken. Mm-hmm. En als je daar nog geen uur voor kunt uittrekken om je een keer echt te concentreren en niet laten aflenken van al die onnozele dingen die in deze wereld aan het gebeuren zijn, dan zijn die niet serieus op zoek. Klopt.
als ik research doe voor die dingen die ik doe, waar ik video's over maak en dergelijke dingen meer, dan spendeer ik daar uren zonder onderbreking aan. Ik lees urenlang boeken, ik lees urenlang documenten of ik kijk urenlang bepaalde documentaires om mij van bepaalde dingen op de hoogte te stellen en daarvan te gaan leren. Dat heb ik daarvoor over, omdat ik vanuit mijn hart de waarheid zoek en omdat ik vanuit mijn hart die waarheid naar de mensen daarbuiten wil brengen. En als jij het als toeschouwer dan nog niet eens daarvoor over hebt om een uurtje je te concentreren op die dingen die ik er zeg en breng, en dan ook met je eigen onderzoek deze dingen te verifiëren, dan kunde jij van mij de pot op. Zoals ze hier in Vlaanderen zeggen. En aan de Hoeft andere. van mij niet. Ja, ik snap je bedoelt. En aan de andere kant, als wij maar blijven hameren. Ja, dan, voor mij is er iemand die doet maar 10 keer een kwartiertje. Ja, hebben hem toch 10 keer voor een kwartiertje aan de lijn gehad. En je weet niet wat dat achterlaat. Jezus heeft ze mooi gezegd dat mosterdzaad is het kleinste zaad ter wereld. En dat levert een van de grootste bomen op. Dat hele kleine, dat mogen we niet meer in acht. En dan zijn er maar mensen die na een kwartier denken van, ik ben zat. Maar dan hebben ze wel een kwartier geluisterd. En de volgende keer luisteren ze misschien weer. En misschien maak ik dan wel een keer een uitzending speciaal voor die doelgroep. Dan doe ik alle conspiracy-theories van afgelopen 2000 jaar in 20 minuten. Je hebt toch die hele leuke film van James Corbett, waarin hij 9/11 in 5 minuten doet. Oh ja, Is schitterend. toch Zijn ook eens echt humor is dat, hoor? Zijn parodie op 9/11, hè? Ja, schitterend dat ding. Dat is ook maar 5 minuten of zo, hè? Oh ja, dat is schitterend. Dat heb ik jaren geleden nog eens gezien, ja. De Corbett Report, ja, die heb ik toen nogal veel gevolgd, ja, in de tijd. Wat vind je de laatste tijd van hem? Ik kijk niet meer zoveel naar hem, hoor. Nee, ik kijk helemaal niet meer naar hem. Er zijn heel veel dingen die ik vroeger naar gekeken heb, die ik vandaag de dag helemaal niet meer kijk. Vandaag, mijn visie wordt altijd maar nauwer, die dingen die ik ga bekijken, omdat ik zoveel dingen uitsluit, omdat ik al die fouten geen goesting meer heb daarbij te nemen, weet je. In Engels zeggen ze, eat the meat and spit out the bones. Ja. Maar sommige dingen, als je die moet gaan kijken, dan is je bek zo vol beenderen, dat je geen goesting meer hebt om dat vlees daarvan nog te eten, weet je. Dus ik screen al op voorhand of dat ik iets wil gaan doen of niet wil gaan doen. En dan komen er zo dingen tegen, daar merkte je de Heilige Geest in werking. Weet je, Brad Norman heeft gisteren een boek toegestuurd gekregen over Luther, dat hij pas in 1545 geschreven heeft. Dat is spijtig genoeg alleen maar in Engels. Wil ik gezien of dat hij ook in Duits kan vastkrijgen. En dan waren we daarin aan het lezen en dan dachten we van ja, dat is eigenlijk... Eigenlijk moeten we ons niet afvragen waarom dat hij 1 jaar later gestorven is. Hè? Rekening houden daarmee dat het Concil van Trient in 1545 werd opgericht. En Luther in dat boek van 1545 tegen het Concil, niet van Trent, maar tegen het Concil van de Romeins-Katholieke Kerk in het algemeen aan het wetteren was. Ja? Dan moet je je niet meer afvragen waarom dat hij 1546 gestorven is. Waar hij toch nog redelijk jong was. Ja, ze doen het zonder meer. Ze hebben het zo vaak gedaan al. Al die vergiftigingstoestanden. Ze hebben al Paus Johannes de Eerste. Johannes Paulus de Eerste in 78 of zo. 1978. Ja, 33 dagen, ja. Ja. En dan geen autopsie op het lichaam, want het is de Heilige Vader. Nee, ze konden hem ook niet autopsieren, omdat hem zo snel vergaan was. Dat is hetzelfde met Clement de Veertiende. Een die daar papieren geschreven had waar je het over wilde hebben. Hè? Ja. Clement de XIV, die in 1773 die Jezuïten verboden heeft. Ja. Maar zullen we het dan misschien de volgende keer over hebben, Per? Ja, laten we dat doen. Het laatste woord was aan jou. Je mag nog iets zeggen. En dan rond ik even af. Stop ik de opname en dan praten we nog even door. Dan ga ik de naboodschappen doen. Ja? Ja, wil je als laatste nog iets zeggen? Ja, graag. Ik zou mij graag eens eventjes een keer richten naar die mensen die video's gaan bekijken, zowel op jouw kanaal als later als ik het oplaad op mijn kanaal. Dat komt er ook ooit van. Heb geduld met mij. Ik moet zoveel opladen dat ik momenteel, ik heb een echte file van video's die daarop moet gaan doen. Onder andere de hele boeklezing van All Roads Lead to Rome, want ik heb dat boek gelezen in Engels en in Duits.
en dus telkens een video gemaakt van een Duits kapitel en een Engels kapitel. En de eerste 12 kapitel zijn allemaal tot video's al verwerkt. Dat zijn dus al 24 video's plus de inleiding, 26 video's. Hoppakee. Die moeten daarop plus andere dingen. Dus ik heb zoveel andere dingen momenteel die ik eerst goed kan doen. Maar het komt. Ook oh, dit ja. komt allemaal op mijn kanaal. En ik ben dus, zoals ik gezegd heb, ik ben dus echt bezig om mij meer en meer te verdiepen in de boodschap die Tom Fress met Inquisition Update al sinds meer dan 10 jaar aan vertegenwoordigen is. En dus meer en meer die grootste leugen sinds de turn van Eden aan het licht te gaan brengen. Ja. Ik ben daar in Duits mee begonnen. Ik heb een eerste video geproduceerd over Daniel 9, 24 tot 27. Dat wordt een miniserie. Hoeveel dingen dat precies worden, weet ik niet. Een tweede deel moet ik nog maken. Ik zit daar al lang mee in mijn kop. Maar omwille van dat ik geen script heb dat ik daar lees, ik doe dat allemaal vrij gesproken, moet ik mij daar ook goed voor voelen om dat te gaan doen. En dat vind ik heel belangrijk. Wij moeten ons daarvan bewust zijn dat de dief die je portemonnee gestolen heeft en op straat met deze portemonnee in de hand omhoog rondloopt, dat doet en dat iedereen opzettelijk van hem wegkijkt. Jij staat 20 meter achter hem te roepen. Dief! Je hebt mijn portefeuille gestolen! En hij houdt het omhoog. En niemand kijkt naar hem. Ze kijken in plaats. Allemaal. Nou. Ja, de dief is de Romeins-Katholieke kerk. Absoluut. En die schreeuwt, zijn de laatste ware protestanten. Ja. En die worden dan vastgezet. Omdat wij zo stom waren om ons portefeuille te hebben laten stelen. Dat was het voor mij voor vandaag, Perry. Nou, je blijft nog even hangen. Ja, beste luisteraars, dit was een hartstikke leuk interview met Jurk Kliesman. We hebben ontzettend veel dingen aangestipt. Jurk heeft ook een aantal bijbelteksten opgedreund. En die ga ik proberen van het audio eruit te peuteren. En die ga ik in de show notes zetten. Dan kunnen jullie ze allemaal gaan nalezen. En de volgende keer pakken we hem gewoon weer op bij de vraag van Lieneke. We hebben nog wel wat meer dingen liggen. En misschien dat er dan ook alweer dingen in het nieuws gebeurd zijn. Kunnen we die er ook bij pakken. Dus ik zie eruit dat jullie de volgende keer weer naar ons gaan luisteren. En op zijn hamburgse zag ik tjus. En dag lieverds.